En daar wordt dan ook manmachtig gebruik van maken. Alle oertochten van de EVT zitten al dagen volboekt. De actie van de EVT loekt ook mensen die het oors net naar Skiel gezoenen. Via de bedoeling dat we naar Ameland zoeken, maar daar weet ik geen plak meer. Dus, en dit hier kon krijg een plakje vinden op de Schelling, dus dan is het een hartstikke mooi gebruik om de EVT hoor. We willen nu eigenlijk gewoon een statement maken en zeggen van goed, hier zijn we, dit zijn we en hier staan we voor. Dus ik ga ervan uit dat mensen zeker gaan terugkeren naar ons. Maar ook verste eilandgangers nemen nou de EVT in steed van Doeksen. En dat scheelt al gauw €24 per persoon. En dat is goed voor de ondernemers op het eiland. Oh, ik denk een keertje uit eten gaan. Extra of zo. Toch is het echt bij Doeksen druk. Baalt u nu dat u een kaartje heeft gekocht? Ja, heb ik in januari al gekocht. Jammer, niks aan te doen. Dus we hebben boekt en toen zijn we, ach, dit weer toch al vol van EVT. De Doekse mooie snelboordvaart is voor gewoon een grut vaardiel. We zijn alle twee, met mijn schoondochter, zijn alle twee een beetje patiënt. We moeten er snel over. De beide rederijen concurreren bot met elkaar. En dat gaat verder dan alleen op het prijskaartje. Nou, ik vind het überhaupt al een verrassing dat de koffie wordt opgenomen in plaats van dat je erin moet gaan staan om het te halen. Dus dat vind ik al fijn. Toch moeten de reizigers van de EVT er vol wat voor oer gaan. Ja, dit is even anders. Het is even, nou ja, normaal sta je natuurlijk droog te wachten. Maar nou ja, ik neem aan dat de EVT dat ook allemaal wel gaat regelen. De voorziening om te wachten en dat je dan lekker droog staat. Wij hebben nog steeds niet een overdekte wachtruimte. Hè. Dat verbaast ons natuurlijk tot op de dag van vandaag nog steeds. Maar goed, mensen nemen dat op de koop toe en maken gretig gebruik van onze actie. Al die bezoekers binnen van Skiel gaan in elk geval goed nijs. Het is nevens de VVV behoorlijk druk op het eiland.